gemeente Peel en Maas is een nuchtere, no-nonsense gemeente in het landschappelijk gebied tussen de Peel en de Maas. Een gemeente van ruim 43.000 doeners die innovatief en trots op hun regio zijn. De gemeente wordt begrensd door Nationaal Park de Grote Peel en de rivier de Maas. Hierdoor is er een grote diversiteit aan landschappen en dorpen. De kernen van de gemeente Peel en Maas zijn Baarlo, Beringen, Echel, Grashoek, Helde, Kessel, Kessel-Eik, Koningslust, Maasbree, Meijel en Panningen. De gemeente Peel en Maas is een bepalende economische speler, profiterend van de kleinschalige en gevarieerde structuur als plattelandsgemeente. De kenmerken van de omgeving, de inwoners, de ligging in de regio Venlo en de nabijheid van de technologische topregio Zuidoost-Nederland vormen de basis voor een zeer aantrekkelijk woon-, werk- en leefmilieu. Onze kernwaardes geven richting aan de ontwikkeling van Peel en Maas en leveren hiermee de strategische kaders voor beleid. De kwaliteit waarmee deze kaders worden ingevuld en de combinatie zijn uniek voor Limburg en omgeving. Dit geeft een herkenbaar profiel van een ondernemende en zich ontwikkelende plattelandsgemeente. Peel en Maas maakt actief ruimte voor diversiteit, duurzaamheid en zelfsturing en de gemeente doet dat samen met betrokken burgers. Peel en Maas heeft volop ruimte om te wonen, te werken en samen te leven in vitale kernen in een aantrekkelijk buitengebied. Peel en Maas biedt enthousiast ruimte voor innovatie, initiatieven en ambitie en stimuleert een sterke ontwikkeling van het werk- en leefklimaat. En Peel en Maas benut bewust ruimte om te zorgen voor elkaar in een veilige en overzichtelijke omgeving, nu en in de toekomst. Beleef de ruimte. Dat is de slogan van de gemeente Peel en Maas. Deze slogan sluit aan bij de kernboodschap en het logo van de gemeente. Beleef de ruimte staat voor... Beleef de ruimte om te genieten. Beleef de ruimte voor ontwikkeling en uitbreiding. Beleef de ruimte voor zelfsturing en ontplooiing. Beleef het land van Peel en Maas. Vrijheid in denken en doen. De gemeentegrenzen zijn te herkennen in de vorm van het logo. De kleuren in het logo refereren aan de landschappelijke kenmerken van de nieuwe gemeente. In het blauw herkennen we de Maas, maar blauw staat ook voor rust, tevredenheid en voldoening. De groene kleuren staan voor de bossen en de agrarische bedrijvigheid, waarbij lichtgroen staat voor blijvend geluk. Donkergroen staat voor groeiende planten en bomen en is het symbool voor leven. En in de magenta-rode kleurcombinatie zien we de bloeiende heide in de Peel, maar deze kleuren staan ook voor ambitie, rijkdom en innovatie. Kortom, gemeente Peel en Maas, beleef de ruimte, beleef de ruimte, beleef de ruimte, beleef de ruimte.